Hoi Ron en Satoko, ik hoop dat ik je naam zo goed uitspreek. Het is inmiddels alweer zo'n 12 jaar geleden dat we elkaar gezien hebben. De tijd vliegt. Het is dan ook fijn om te horen dat het goed gaat en je je geluk mag gaan delen. We hebben vroeger heel wat jaren achter de pc doorgebracht met programmeren, games, muziek en vooral ook lol maken. Ron woonde bij ons in de wijk en we zagen elkaar dus erg vaak. We hadden het over van alles en nog wat. Maar clowns ook al, Nagger, Augusten, Paljassen, Harlekijnen, waren toch meestal de rode draad in onze gespreksonderwerpen. Ja ja, onze roodgeneusde vrienden zoals Bassie, Kloontje, Hakkie, Takkie, Popie, Appie, Flappie en nog vele anderen passeerden dan ook vaak de revue. We begonnen met het maken van zeer nutteloze programma's in QuickBasic en Delphi. Tijdens de opkomst van internet waren we ook snel online te vinden, met dank aan GeoCities voor al jullie gratis accounts. Hoeveel 3D movie players hebben we nou eigenlijk in concept gemaakt? Ook menig landparty hebben we onveilig gemaakt en het succes van de huismerk cola is vooral aan onze inzet te danken. Nostalgie is leuker om het te ervaren, dus ik heb zoveel mogelijk van je favoriete demo's en games proberen te verzamelen om daar een samenvatting van te maken. Maar eerst volgt er nog een korte impressie van de zooi die we hebben geproduceerd. Jammer dat ik de ASCII Mr. B niet meer heb kunnen vinden en dat Cheatmaster Pro het niet meer deed. Ik wens jullie heel veel voorspoed, gezondheid en geluk samen. Dan rest mij alleen nog maar te zeggen. Houdoe hé! En dan is nu het moment aangebroken voor... Nou. De unieke, speciale, gevoelige, spectaculaire, nog nooit eerder uitgebrachte bonustracks! Oh, je bedoelt die afgekeurde zooi die we weg wilden smaten! Dat we het toch niet over hebben. Zeg, Ed, daar hoef ik toch niet echt baat te blaven, hè? Ik bedoel, ik moet nog weg en ik moet nog naar de supermarkt. Ander keertje maar, hè? Ja, doe je best. Doei! Hallo. Oh, nee, de toon is Italiaanse. Nee, de toon is Italiaanse. Nee, de toon is Italiaanse. Nee, de toon is Italiaanse.